ben Senna. Ik ben een student aan Hogeschool Zuid en ik volg daar de opleiding Commerciële Economie. Ik zit momenteel in mijn eerste leerjaar en we zijn nu net bezig met de afronding van het eerste blok. Ik ga je vandaag iets vertellen over mijn studiekeuze, dus hoe ik de keuze heb gemaakt om deze opleiding te gaan volgen. Hiervoor ga ik een aantal vragen beantwoorden. Als eerste de vraag in hoeverre mijn verwachtingen over deze opleiding overeenkomen met de werkelijkheid. Als tweede ga ik bespreken welke aspecten ik leuk vind aan de opleiding. En als laatste zal ik gaan bespreken welke aspecten ik dan minder leuk vind aan de opleiding. Dus veel kijkplezier! Nou, om dan te kijken of mijn verwachtingen aan de werkelijkheid voldoen, zal ik eerst eens eventjes uitleggen wat mijn verwachtingen van deze opleiding eigenlijk waren. Nou, ten eerste was mijn verwachting toch wel, als ik het vergelijk met de universitaire opleiding, dat het een stuk minder theoretisch was. Tuurlijk bespreek je genoeg theorie, maar niet puur alleen dat theoretische. En ik had toch wel verwacht van deze opleiding dat je ook wel een stukje in de praktijk ging toepassen. En bijvoorbeeld praktijkopdrachten ging maken, dat je met bedrijven aan de slag ging, dat je gewoon veel meer op de praktijk, de theorie op de praktijk ging toepassen. En deze verwachting is alvast uitgekomen. We zijn natuurlijk ook theoretisch bezig, je hebt natuurlijk ook theorielessen, maar dat hoort erbij en dat vind ik ook helemaal niet erg. Maar naast die theorielessen hebben we dan ook ieder blok een praktijkopdracht. En hierin gaan we dus de theorie die wij bespreken toepassen in de praktijk. En in dit blok was dat dus dat we dat gingen toepassen met een groepje op een gekozen bedrijf uit Limburg. En dit is eigenlijk wel precies wat ik van de opleiding had verwacht over dat stukje toepassen in de praktijk. Verder had ik nog verwacht dat de opleiding echt wel zou aansluiten bij mijn interesses en dat ik de stof die we zouden bespreken ook echt interessant vond. Met name omdat ik de meeloopdag zo leuk en interessant vond en dat ik daar zo enthousiast over was. En ik hoopte toch wel dat eigenlijk een beetje de dingen die we zouden bespreken tijdens de opleiding, dat die toch wel goed overeen zouden komen met wat we eigenlijk tijdens die meeloopdag gedaan hebben. En ook deze verwachting is uitgekomen. Nou, dan is de eerste vraag dus beantwoord. En dan kunnen we dus gaan kijken naar de tweede vraag. En die was welke aspecten ik leuk vind aan de opleiding. Wat ik erg leuk vind aan de opleiding is dat alles wat wij leren, dat je dat eigenlijk terug herkent in het dagelijks leven. In dit blok zijn wij dus bezig met marketing en communicatie en het gaat dus heel veel over adverteren en reclames maken en de vormen hiervan. En het leuke hieraan vind ik dat je dit eigenlijk de hele tijd in het dagelijks leven terugziet. Een voorbeeldje is dat wij bijvoorbeeld geleerd hebben wat voor soort reclames er zijn. En als jij dan buiten rondloopt of je bent tv aan het kijken of je bent op internet aan het kijken en je komt een advertentie tegen, dan kan je meteen bij jezelf gaan denken, oké, nou wat voor soort reclame is dit? Je kunt ook nog andere vragen beantwoorden zoals op welke doelgroep is dit gericht? Wat is het doel van deze reclame? En ik vind het dus heel leuk dat alles wat wij leren in onze opleiding, dat je dat dus eigenlijk direct kan toepassen op het dagelijks leven en in de werkelijkheid. Daarbuiten vind ik het ook heel leuk dat ik bepaalde dingen die wij leren tijdens de opleiding kan toepassen in mijn eigen kleine bedrijfje. Ik ben namelijk een amateur paardenfotograaf en hiervoor heb ik dus een soort van klein bedrijfje opgericht. Waarbij ik dus ook echt foto's voor andere mensen ga maken, ook vaak tegen betaling. En dit is allemaal niks officieels, maar ja, ik zie die toch wel een beetje als mijn kleine bedrijfje. En ik vind het wel heel leuk dat ik de dingen die wij dan leren in de opleiding eigenlijk wel kan toepassen in mijn kleine bedrijfje. En dan kan ik dus meteen kijken hoe dat in de werkelijkheid uitpakt. Natuurlijk kan dit niet bij alle onderdelen die wij leren, want ik ben natuurlijk niet een heel groot bedrijf. Het is echt maar iets kleins. Maar toch kan ik echt wel sommige dingen toepassen. En dat vind ik wel heel leuk. Nou, dan welke aspecten ik minder leuk vind aan de opleiding. Tot nu toe zijn er eigenlijk niet heel veel dingen die ik minder leuk vind aan de opleiding. Het enige aspect wat ik momenteel minder leuk vind aan de opleiding, dat is eigenlijk iets wat niet helemaal met de opleiding zelf te maken heeft. En daar kan de opleiding en de school ook helemaal niks aan doen. Maar dat zijn natuurlijk alle maatregelen rondom corona.
Ik vind het heel jammer dat wij onze klasgenoten fysiek maar eigenlijk heel weinig kunnen zien. En nou, wij zitten nu in ons eerste leerjaar en dit zou eigenlijk juist het moment zijn dat je je klasgenoten goed wil leren kennen, dat je nieuwe vrienden en vriendinnen wil maken. En tuurlijk gaat dat wel en tuurlijk leren we elkaar ook kennen en hier wordt ook zeker extra aandacht aan gegeven vanuit de opleiding. Maar door corona hebben wij dus heel veel online les en mogen we elkaar maar één keer per week fysiek zien. En dit is natuurlijk toch wel anders dan als je gewoon 5 dagen per week met elkaar in een ruimte zit en daar gewoon lessen gaat volgen. Dus dit is eigenlijk het enige wat ik minder leuk vind aan de opleiding. Maar dat is eigenlijk niet iets van de opleiding zelf. En nou ja, goed, daar kan de opleiding natuurlijk ook heen. Nou, nu ik eigenlijk alle drie deze vragen beantwoord heb, kunnen we toch zeker wel concluderen dat ik een hele goede studiekeuze heb gemaakt. Dat ik ook volledig achter mijn beslissing sta en dat ik er eigenlijk heel tevreden over ben. De opleiding voldoet dus zeker aan mijn verwachtingen die ik van tevoren had. Eigenlijk zijn er alleen maar leuke aspecten aan deze opleiding. En de minder leuke aspecten, die heb ik eigenlijk nog niet eens ontdekt. Dus ja, ik ben heel tevreden met mijn studiekeuze. En ik hoop ook zeker dat ik nog hele leuke, gezellige en leerzame jaren ga hebben aan deze opleiding. Dan wil ik je heel erg bedanken voor het kijken en luisteren. Ik hoop dat je de video leuk vond en misschien tot een volgende keer. Doei!